Wederom een echte derby tussen de voetbalclubs in Peel en Maas. Zaterdag stond de bekerwedstrijd tussen Baarlo en Maasbree op het programma. Beide ploegen wonnen de tot nu toe door hen gespeelde bekerwedstrijden. Baarlo won van Grashoek en Koningslust met 5-0 en 6-1. Maasbree zagen we eerder met 5-1 winnen van Koningslust. De wedstrijd van MVC tegen Grashoek vorige week werd afgelast. De ploegen hebben dus nog beide zicht om door te gaan naar de volgende ronde van de beker. Na een aftastende beginfase zonder hoogtepunten is het hier Frank van Ooyen die Baarlo na een klein kwartier op voorsprong zet met dit afstandsschot. Het is 1-0. En Maasbree weet dan dat het iets terug moet doen. Hier een kans. Zo'n 125 toeschouwers zien een overtreding van Baarlo op Joris Timmermans. De vrije trap die erop volgt wordt genomen door Marco Daniels. De bal gaat tegen de paal en in de rebound weet keeper Jeffrey Schouwenberg de bal tegen te houden. 1-0 en dat is ook de ruststand. Na 10 minuten spelen in de tweede helft legt arbiter Achten de bal op de 11 meter stip. Na deze actie in het strafschopgebied ongeloof en teleurstelling aan de Baarlose kant. Strafschop dus voor MVC. Ron van der Kerkhof, die vorige week ook al 3 keer scoorde tegen Koningslust, schiet de penalty raak. De stand is weer gelijk. Het is 1-1. En Maasbree weet dan dat er meer in zit. 6 minuten later, in de 60ste minuut, slordigheden in de Baarlose defensie. Joris Timmermans krijgt de ruimte aan de rechterkant en hij zet MVC 19 op voorsprong 1-2. En de zaken zijn omgedraaid. Maasbree nu aan de leiding. In de 75ste minuut is het Ron van der Kerkhof die het duel definitief beslist, wanneer hij na deze actie Baarlo-doelman Jeffrey Schouwenberg kan passeren. In de laatste minuten van de wedstrijd kan Baarlo nog iets terugdoen. Wouter Peters, oog in oog met doelman Sjors Lintjes van MVC, maar Baarlo komt niet dichterbij. Maasbree wint met 3-1 en heeft aan 1 punt genoeg tegen Grashoek om de volgende ronde in de beker te bereiken. Ja, ik heb dat gezegd. Ik wil een ronde verder en we zien de minder als Baarlo. Dat vond ik van tevoren. We hebben vorig jaar hier geoefend. Toen hebben we ook een goed figuur geslagen met een winst. En ja, nogmaals, we hebben een goed elftal. Dus jawel, ik heb er ook wel alle vertrouwen in dat het goed ging komen. En ja goed, we moeten het natuurlijk dinsdag nog even afmaken dan in Grashoek. Maar dat moet normaal gesproken geen probleem zijn. Alle lof, alle verdiensten naar Maasbree. Ik vond dat ze het goed deden als ze heel vroeg onder druk zaten. Nou, ze hebben een paar creatieve spelers en daar hebben we absoluut moeite met. Nou, was er fout gegaan bij ons dan. Ik vond dat we slordig achterin waren, de opbouw niet snel genoeg was, niet gevarieerd genoeg. We komen wel op 1-0, maar dat was vond ik wat aan een gelukkige kantje. En Maasbree heeft het de tweede helft goed op orde op zaken gesteld. En dan de andere uitslagen uit de bekerronde van de afgelopen week. Panningen verliest in eigen huis van Helden met 1-2. Kessel tegen Vos is 1-2 geworden. Koningslust wint met 3-1 van Grashoek. Venlose Boys Bevo 9-0. RKMSV wint met 3-4 van Echel. En meer uitslagen vindt u op onze site.